Het wie wordt maar een koude dag, een frisse wind uit het noordwesten waait. En dan merk je dat het zeewater nog altijd een vrij lege temperatuur had van zo'n 13 een hele graad. En hoe het voetbalwaren sprutsen, bij u zal het doen zo'n of 8 graden wezen. En dat betekent dat de mensen die boeten het voetbal zien willen, nou goed klaaien. En in Kharkov, ja, daar is het warmer, zo'n 24 of 26 graden. Nou, en dan maar terug naar het waar. Van vannacht flinke opklarings. Ik denk dat we uitkomen tussen de 5 en de 9 graden. De hoogste temperaturen op de eilanden, de legere temperaturen in het zuidoosten van de provincie. Verder een net al te sterke wind uit west, zuidwest, west-noordwest, zwak of zijn hoogst matig. Morgen dag. Een dag met flink wat zin. Uiteindelijk wel een noffelijke dag. Zo'n 16, 17 graden is nog altijd nog aan de lege kant van deze tijd van het hier. Maar het kinderop droog, het blijft droog en de zinnen is er aardig bij. En dan de wind, nou, die zal zwak of matig wezen. En die komt meer en meer uit noordelijke richting mooi. Misschien letten we wel noordoost. En dan op naar de joentijd en de nacht, dan neemt de bewolking ta, dus krijgen we oorwaar. En dan het vooruitzicht. Vreed, sneun en snijn betekenen wie het waar, flink wie het waar. Ik vooral vreed en sneun binnen de minder mooie dagen, wat min waardagen. Op vreed al een krijft rond Huddewien en Oedai zijn 18 graden, op sneun zijn 18 graden. De dag van de slachten, een hudde, misschien wel stormige wind. En wie het echt een bierteboel, maar misschien wel op plakken, zijn 15 of 16 millimeter. En dan terug naar de snijn, ik heb weer rein, ik heb weer bewolkt en een temperatuur om bij de 17 graden heen. Nou ja, laten we hopen dat we het morgen wat positiever bijstellen. Dus laten we morgen maar weer even in het waarschuwen.